is Kyra Kay op ZTACK Serious. Ik heb het zo ontzettend heet. Heb jij het ook zo warm? Ik kijk haar diep in haar ogen aan en zeg lachend... Nou, warm is het laatste wat ik het hier heb. Doet je verwarming het überhaupt wel? Ja, kan jij misschien wat lager voor me zetten? Ik loop naar de thermostaat. Twijfel. En draai hem tegen mijn zin nog meer naar beneden. 18 graden in huis vind ik best wel laag. Maar 16? Tja, ze zal het wel willen. Ik loop meteen door naar de keuken en maak een kop thee voor mezelf. Zij zal wel geen thee willen, want ze heeft het zo ontzettend warm. Uit het niets hoor ik een doffe knal uit de woonkamer komen. Met mijn dampende thee in mijn handen loop ik stap voor stap naar het geluid toe. Suus, roep ik. Geen reactie. Suus, nog steeds geen reactie. Mijn hart begint sneller te kloppen en mijn voetstappen versnellen zich. Ik druk de klink van de deur met mijn zwetende handen omlaag. Op de grond ligt ze, net voor de bank. Ze ligt in een verdraaide houding als een soort slang die zichzelf in een onmogelijke knoop heeft gelegd. Ik roep, Suus, Suus, Suus. Maar ze reageert niet. Ze blijft levenloos op de vloer liggen. De paniek slaat toe. Ik begin aan haar te trekken en aan haar te duwen in de hoop dat ze een reactie geeft. Maar niks. Niet eens een zuchtje. Ik begin te ijsberen met mijn handen in mijn haar. Adrenaline en angst vliegen door mijn hele lichaam en blokkeren mijn gedachtes. Na voor mijn gevoel uren in paniek rondgelopen te hebben en gekeken te hebben naar mijn vriendin die daar lag, ging er opeens uit het niets een heel klein deel van mijn hersenen weer aan. 112. Ja, 112. Hoe de fuck kwam ik niet op 112? Ik rende struikelend en strompelend naar de telefoon en tikte de magische cijfers in. 112. En ik hoorde een stem. Eindelijk een stem. Ik was niet alleen. Ambulance, ambulance, riep ik keihard door de hoorn en typte de betreffende nummers in. Goedenavond, waarmee kan ik u helpen? Ik zei neer opeens, ik weet niet hoe, maar mevrouw, zou u even goed naar mij willen luisteren? Het gaat waarschijnlijk om een reanimatie. Ik ga u leren reanimeren op afstand. Er komt een ambulance aan, maar ik blijf bij u. Zwetend ga ik naast de man in de auto zitten die zijn sirenes aanzet. Doodmoe van alle indrukken, van de hulpverlener die naast me knielde en verder ging met reanimeren. Zwetend van het stress over hoe ik moest reanimeren en hoe de fuck die AED wel niet werkte. Zwetend van inspanning van het indrukken van Suus haar borstkast. Maar het weegt niks op met wat ik gedaan heb. Met behulp van de telefonisten van de 112, burgerhulpverlener en de ambulancebroeder heb ik met hun aanwijzingen het leven gered. Het leven gered van mijn eigen beste vriendin. Vandaag ga ik in gesprek met Halima Kharrat van Taskforce. Zij studeert geneeskunde en weet alles over reanimatie en geeft daar ook cursussen in. Om te zorgen hoe mensen moeten handelen in zo'n situatie als ik net beschreef. Ik heb zelf onlangs ook een cursus gevolgd voor de opname van deze podcast. En ik kan je inderdaad vertellen, het is best heftig. Maar het is ook ontzettend mooi om te weten hoe je moet handelen. Deze best bijzondere ervaring wil ik graag met jullie delen. En ik hoop dat sommigen van jullie zich ook geroepen voelen om te leren hoe je iemands leven kan redden en kan teruggeven. ZTACK Serious. En vandaag hebben we iemand in de studio. Goedemiddag. Hallo, Halima Kharrat. Hoi. Hoi. Jij gaat ons meer vertellen over reanimeren. Maar zou je eerst iets meer over jezelf willen vertellen? Wie je bent, waar je studeert, of je nog studeert? Ja, zeker. Mijn naam is Halima. Ik ben 22 jaar en ik studeer geneeskunde aan de Universiteit van Amsterdam. Ik zit momenteel in mijn 5e jaar van de opleiding, dus alweer bijna klaar. En in 2017 heb ik samen met andere geneeskundestudenten Taskforce QRS Amsterdam opgericht. En zou ik mogen vragen wat dat betekent? Taskforce QRS? Ja, wij spreken het vaak op zijn Nederlands gewoon uit QRS. Maar het staat voor Qualitative Resuscitation by Students. Dus reanimatieonderwijs door studenten. En dat initiatief is in 2006 eigenlijk in Maastricht begonnen. En gaandeweg de jaren heeft Taskforce QRS zich uitgebreid. En hebben in bijna elke stad waar een geneeskundefaculteit zit een stichting die reanimatieonderwijs aanbiedt voor middelbare scholieren. Maar ook voor particulieren die geïnteresseerd zijn in reanimatie. En waarom ben jij daar betrokken bij geraakt? Ja, dat is een goede vraag. Nou, eigenlijk wat ik al zei, in 2017 is het initiatief ontstaan. En een vriendin van mij die ook geneeskunde studeert op de Universiteit van Amsterdam, die was reanimatie-instructeur in Maastricht, omdat zij oorspronkelijk uit Limburg komt.
En zij studeerde dus in Amsterdam samen met mij. En ze zei, eigenlijk hebben we in bijna elke stad een Taskforce QRS, maar niet in Amsterdam. Ja, een grote stad. Ja, precies, een grote stad. Een van de grootste steden van Nederland. Ja. Dus daar moet wel verbetering in komen. En reanimatie moet ook daar meer op de kaart komen. Dus zo is het initiatief eigenlijk ontstaan. En wat is de doelstelling van Taskforce? Zoveel mogelijk mensen leren reanimeren. En op basis daarvan de overlevingskans van mensen met een hartstilstand vergroten. En gaat dat op zich de goede kant op? Zijn er al heel veel mensen geïnteresseerd om te leren reanimeren? Ja, zeker. En als ik ook kijk gewoon naar Taskforce QRS, als de hele organisatie met alle steden waar we zitten, dan leiden we per jaar zo'n 17.000 middelbare scholieren op. Die leren we reanimeren en daarnaast geven we dan ook nog trainingen aan particulieren. En dat wisselt een beetje per stad hoeveel animo daarvoor is. Dat is best wel veel op zich. Ja, veel meer dan ik dacht. Ja. Maar even over dat reanimeren. Stel je voor, ik ga iemand reanimeren. Wat doe ik dan? Laat ik dan een stilstaand hart weer tot leven komen? Of wat gebeurt er precies? Ja, dat denken veel mensen. Veel mensen denken dat je door middel van reanimeren iemand weer tot leven brengt. Hè. Maar wat je eigenlijk doet, is dat je tijdelijk de pompfunctie van het hart overneemt. Want bij een hartstilstand, ook wel een circulatiestilstand genoemd, is de circulatie van het lichaam, dus de bloedsomloop, die is verstoord. En door te reanimeren zorg je ervoor dat het bloed weer door het lichaam wordt gepompt door middel van de borstcompressies die je geeft. En door de beademingen die je geeft zorg je ervoor dat er weer zuurstof in het lichaam komt. Maar de oorzaak van de hartstilstand, die neem je niet weg door middel van het reanimeren. Oké. En hoeveel mensen die krijgen eigenlijk een hartstilstand, noem jij het dus niet? Wat zei je ook weer? Een circulatiestilstand. Een circulatiestilstand. Hoeveel mensen krijgen dat ongeveer per jaar of per dag? Ja, buiten het ziekenhuis zijn dat er ongeveer 41 per dag. Dus dat zijn er 15.000 per jaar. Jeetje. En daarvan is ongeveer 75% in huiselijke kring. Dus de kans dat je een keer in aanraking komt met een reanimatie is op zich vrij groot. Ja, zeker. En dan is het best wel belangrijk dat veel mensen natuurlijk kunnen helpen. Zeker, zeker. Want elke minuut dat je zeg maar niks doet, neemt de overlevingskans met 10% af. Dus het is echt belangrijk dat zoveel mogelijk mensen leren reanimeren. Dat ze weten wat ze moeten doen, zodat ze zo snel mogelijk kunnen starten met een reanimatie. En als ik als persoon zelf ga reanimeren, hoe lang ben ik eigenlijk effectief aan het reanimeren? Hoe lang kan mijn eigen lichaam het aan? Ja, uit onderzoek is gebleken dat eigenlijk na 2 minuten reanimeren jouw borstcompressies minder effectief zijn, omdat jouw eigen lichaam steeds vermoeider raakt. Dus dan zou je eigenlijk al moeten afwisselen met een ander persoon. Ja, en kan ik dan, als ik dan 2 minuten weer rust heb gehad, kan ik dan gewoon weer doorgaan? Is het dan weer wel effectief? Ja. Oké. En hoeveel mensen overleven eigenlijk zo'n reanimatie? Ja, dat is een goede vraag. Helaas is dat aantal nog niet zo hoog als 25% ongeveer van de mensen die gereanimeerd wordt. Maar als je dat vergelijkt met ongeveer 15 jaar terug, toen de AED nog niet heel bekend was het overlevingspercentage 5-7%. Dus in dat opzicht zijn we echt een heel stuk vooruit gegaan. Maar het kan echt veel beter. En zou je even kunnen uitleggen wat de AED is? Want misschien weet niet iedereen dat. Zeker. Een AED staat voor een automatische externe defibrillator. En wat het doet is dat het hart een schok geeft. En daarmee hoop je ervoor te zorgen dat het hart weer in een goed hartritme komt. En dat de circulatie weer op gang komt. Oké. Dus je zegt eigenlijk dat heeft wel geholpen voor meer overlevingskans. Zeker, ja. En weten we waarom de overlevingskans nu eigenlijk nog redelijk laag is? Omdat er vaak toch te lang wordt gewacht met het starten van een reanimatie. Een hartstilstand of een circulatiestilstand herkennen is niet altijd even makkelijk. Dus ik denk dat daar sowieso vooruitgang in te boeken is. Maar ook het aantal burgerhulpverleners kan echt nog omhoog. Dus ik denk dat we in die opzichten nog heel wat verbetering kunnen boeken. En als je in grote lijnen zou vertellen, want je geeft zelf dus ook cursussen. Mm-hmm. Als je in grote lijnen zou vertellen wat je dan precies leert aan deze personen die daar bij jou komen op die cursus. Ja, vorige week ook een cursus bij ons gevolgd. Bij jou ook, ja klopt. Maar wat je eigenlijk leert tijdens zo'n cursus is het herkennen van een circulatiestilstand. Dat je weet hoe je iemand moet benaderen. Het belangrijkste is dat je altijd kijkt naar je eigen veiligheid. Hè? Je moet niet zomaar een super drukke weg oprennen omdat je daar iemand ziet liggen. Je moet eerst zorgen dat het een veilige situatie is.
We leren mensen ook aan om direct professionele hulp te zoeken op het moment dat iemand bewusteloos is. Omdat jij als niet-professional vaak niet weet hoe je dat moet oplossen. Dus je zorgt er altijd voor dat je dan professionele hulp haalt. Dus het herkennen van een circulatiestilstand, hoe benader je iemand en hoe moet je het natuurlijk reanimeren. Dat is denk ik het belangrijkste. Dus dan leren we de mensen de borstcompressies aan en de beademingen. En daarnaast leren we ze ook het AED-gebruik. Dus hoe werk je met een AED en waar kan je hem überhaupt vinden? Want heel veel mensen hebben er eigenlijk niet van gehoord. Dan herkennen ze het symbooltje wel, maar dan weten ze eigenlijk niet precies waar het voor staat en wat het doet. Ja. En daarnaast behandelen we ook nog onderdelen zoals verstikking en verslikking en de stabiele zijligging. En de reden dat we die onderwerpen behandelen is omdat je vanuit die situatie soms ook in een reanimatiesetting kan komen. Dus dan is het ook belangrijk dat je weet hoe je moet handelen. En ik dacht eraan, misschien kunnen we de stappen even bespreken. Maar omdat ik natuurlijk vorige week bij jou de cursus heb gevolgd, dacht ik, misschien is het leuk als ik ze ga opnoemen. En als ik dan iets fout zeg, dat je meteen inschakelt van dat klopt niet. Ja. Vind je dat goed? Ja, ik ben heel benieuwd ook wat je ervan hebt onthouden. Ik ben ook benieuwd of ik alles nog weet. Nou, eerst ga ik dus, zie ik een persoon liggen. En dan ga ik eerst kijken of het veilig is voor mezelf en voor de mensen om me heen. Is dat niet zo, dan ga ik het veilig maken. Als dat niet kan, dan is het helaas jammer, dan moet ik weggaan. Mm-hmm. Dan ga ik naar die persoon toe en ik schud die bij de schouders. En dan vraag ik, meneer, hoort u mij? Of mevrouw natuurlijk. Mm-hmm. Best wel hard, want het kan zijn dat iemand doof is. Ja. Of je gewoon slechthorig is. Ja, heel goed. En ik hoor niks. Dan zeg ik, mevrouw met de blauwe blouse aan. Zou u 112 kunnen bellen en bij me kunnen blijven? Meneer met het grijze shirt aan. Zou u de AED kunnen halen en bij me terug kunnen komen? Ja, heel goed. En vervolgens doe ik de chin lift. Dus dat is met 2 vingers op een kin. En dan het voorhoofd vasthouden. Ja, onder het kinbordje ga je je vingers plaatsen inderdaad. Oké, onder het kinbordje. Ja. Vervolgens leg ik mijn hoofd boven het hoofd van de persoon die op de grond ligt. Mm-hmm. En dan ga ik eerst horen of ik... Hoe heet dat geluid ook weer? Ja, of je gasping hoort. Dat is eigenlijk een geluid wat je kan horen bij een circulatiestilstand. En dat is een soort van reflex van het lichaam om toch nog een soort van ademhaling te produceren. Maar op het moment dat je dat hoort, dan weet je eigenlijk al dat er sprake is van een circulatiestilstand. Want als je kijkt gewoon naar normale personen, dan we horen elkaar eigenlijk normaal gesproken niet ademen. Ja. Dus je hoort eigenlijk of je een afwijkende ademhaling hoort en niet per se of je een ademhaling hoort. Want een normale ademhaling, die hoor je meestal niet. En een tussendoors vraag, als ik zeg maar dat hoor, of als ik het niet hoor, is het dan mogelijk dat het nog steeds gaat om een patiënt die gereanimeerd moet worden? Ja, zeker. Want op het moment dat je die ademhaling controleert, luister je niet alleen, maar je kijkt ook naar die borstkas of je die zeg maar omhoog ziet komen. En je voelt zeg maar of je tegen je wang een ademhaling voelt. Ja. Dus dat zijn de dingen die je doet. En het belangrijkste met die chinlift is ook echt dat je het hoofd goed kantelt. Want dat is iets wat veel mensen vaak nog fout doen. En dat doe ik dan 10 seconden? Ja, dat doe je 10 seconden inderdaad. En ik zie dat het helemaal misgaat. Dus ik zeg tegen de persoon die de 112 moest bellen van... zeg dat het om een reanimatie gaat. Ja. En wat gebeurt er dan ook weer als ik zeg dat het om een reanimatie gaat? Ja, dan verhogen ze de urgentie van de rit naar de plek toe. En wat ze verder ook doen, want ze sturen dan niet per se meteen de ambulance erheen. Die wordt natuurlijk ook gealarmeerd. Maar ze sturen ook de politie en de brandweer er naartoe. Omdat zij ook weten hoe ze moeten reanimeren. En ook een AED in de auto hebben. Dus ze zorgen er gewoon voor dat er zo snel mogelijk professionele hulp is. Vaak worden er ook 2 ambulances gestuurd. En wat er daarnaast ook gebeurt, is dat er vanuit de meldkamer een automatische oproep wordt verstuurd naar mensen die burgerhulpverlener zijn en zich hebben aangesloten bij Hartslag Nu. Die krijgen dan automatisch een berichtje als zij binnen een straal van 750 meter zijn van de plek waar de reanimatie plaatsvindt. Ja. Dus die krijgen dan een sms'je van daar is een reanimatie op die locatie. Als je erheen gaat, stuur dan ja terug. En dan kan je erheen gaan om te helpen. En wordt er eigenlijk altijd 1 iemand opgeroepen of meerdere? Nee, meerdere mensen worden opgeroepen. Dus zeg maar alle mensen die in die omgeving zijn, binnen een straal van 750 meter en burgerhulpverlener zijn, die krijgen zo'n oproep. Oké. Ja. Nou, en dan ben ik nog steeds met die personen die niet kunnen reanimeren. Dus dan trek ik een lijn vanaf de oksel door naar het midden van de borst. Ja. En dan ga ik daar drukken. 30 keer borstcompressie geven. Ja. En dan 2 keer beademing. Maar als het niet lukt, ga ik gewoon weer door met mijn 30 borstcompressies. Ja, heel goed. Ja. En dan komt er eindelijk iemand met die AED aan.
En dan vraag ik eerst of die persoon daar al ervaring mee heeft. Ja. En als dat wel zo is, dan is dat helemaal prima en dat is mooi. En anders niet. Dan scheur of knip je het shirt open. Ja. Dan plak je 1 rechtsboven. Ja, 1 plakker, 1 elektrode, die plak je zeg maar rechts onder het sleutelbeen. En die andere elektrode, waar plak je die? Aan de zijkant van de linkerkant. Ja, heel goed. Dus aan de linkerkant van je lichaamshelft, in de flank eigenlijk. Omdat het hart dan in het midden ligt. Ja, en precies. de grootste schok kan ontvangen. Ja, heel goed. En dan wordt de schok toegediend. Eerst zegt dat apparaat heel veel. En ook dat je die persoon niet mag aanraken. Want dan kan hij meten en dan kan hij de schok geven. En vervolgens ga ik gewoon weer door. Ja, heel goed. En soms zijn er ook situaties waarin die IED geen schok geeft. Ja. Dat hebben we ook behandeld. Waarom is dat? Omdat hij dan niks meten meer. Ja, zeg maar, de AED die kan alleen analyseren of er een hartritme is waar een schok wel effectief voor is, of een hartritme waarbij een schok niet effectief is. En als dat hartritme niet schokbaar is, om het even zo te noemen, dan kan het zijn dat er of een normaal hartritme is, of een hartritme is wat je bijvoorbeeld met medicatie alleen weer kan verhelpen. Zeg maar een verstoord hartritme wat je alleen met medicatie kan verhelpen. Maar dat kan je van buitenaf niet zien. Dus je gaat hoe dan ook gewoon door met je reanimatie. En stel je voor, ik heb allemaal geen cursussen gedaan en ik schakel helemaal, ik krijg een soort blackout. Wat moet ik dan wel doen? Ja, het belangrijkste is dat je gewoon altijd 112 belt op het moment dat iemand bewusteloos is. En zodra er geen ademhaling is, dan weet je ook dat je moet gaan reanimeren. Dat vertellen ze je ook vanuit de meldkamer. Dus als jij ze aan de telefoon hebt, is een van de eerste vragen meestal van oké, is iemand bij bewustzijn? Nou, dan zeg je nee en dan vragen ze oké, maar ademt het slachtoffer nog? En als jij dan nee zegt, dan vragen ze ook van, maar weet jij hoe je moet reanimeren? En stel nou dat je dat niet weet, dan kunnen ze het stap voor stap uitleggen. Maar ook als je het wel weet, ondersteunen ze en tellen ze gewoon met je mee. En er zijn natuurlijk ook mensen die een ketting dragen waarop staat, ik wil niet gereanimeerd worden. Ja. Stel je voor, ik denk, dit kan ik niet en ik ga toch reanimeren. Wat zijn de gevolgen voor mij dan als ik een burgerhulpverlener ben? Ja, dat is een beetje afhankelijk van of jij een zorgprofessional bent of niet. Ja. Want er zijn ook zorgprofessionals die burgerhulpverlener zijn. En vanuit de wet is het zo dat als jij zorgverlener bent, dan mag jij dat niet negeren. Dus als iemand niet gereanimeerd wil worden, dan zou je daaraan moeten houden. Maar voor niet-professionals is dat een beetje anders. Dan zou je in principe wel mogen starten met reanimeren. Maar het is natuurlijk wel belangrijk om de wens van iemand te respecteren. Ja. En vaak is het zo dat stel dat jij wel start met die reanimatie, ondanks dat je die planning hebt gezien, dat ze er uiteindelijk wel mee stoppen als ze zien dat het niet effectief is. Ja. En ik heb geleerd van jou dat ik 1/3 van het lichaam eigenlijk moet indrukken van de borstkast. Ja. Maar 1/3 is best wel veel. Ja, dus dat is ongeveer 5 tot 6 centimeter. Jeetje. Maar kan je niet iemand soort van letsels laten oplopen daardoor? Nou, wat er heel vaak gebeurt bij een reanimatie is dat je ribben breekt. Dat is iets wat vaker voorkomt bij met name oudere mensen, omdat de botkwaliteit natuurlijk minder wordt en zij sneller botten breken. Maar dat is niet iets waar je bang voor hoeft te zijn. Want kijk, op het moment dat jij iemand aan het reanimeren bent, ben je bezig iemands leven te redden. En die ribben die kunnen wel weer helen. Weet je, dat duurt een paar weken. Maar dan is iemand vaak weer de oude. En heel vaak zijn mensen ook bang dat je voor een longperforatie zou kunnen zorgen. Maar dat is iets wat echt bijna nooit voorkomt. En stel dat het gebeurt, een persoon die gereanimeerd wordt, gaat eigenlijk altijd naar het ziekenhuis. En dan kunnen ze daar gewoon de juiste zorg verder verlenen. En heb je het zelf ooit meegemaakt? Nee, ik heb zelf nog nooit hoeven te reanimeren. Ik heb wel eens een oproep gehad vanuit Hartslag Nu dus. Ja. Omdat ik ook burgerhulpverlener ben. Maar dat was dan midden in de nacht. En dan lag ik te slapen en dan werd ik 's ochtends wakker. En toen zag ik, er was vannacht een reanimatie. En het was heel dichtbij, dus ik had kunnen helpen. Ja. Ik studeer dan geneeskunde, dus ik loop ook stage in het ziekenhuis. En daar hebben we ook wel eens reanimatieoproepen. Maar soms is er dan een reanimatieoproep en dan ga je erheen en dan hoeft er niet gereanimeerd te worden. Dus dat soort situaties heb ik wel meegemaakt. En zijn er ook momenten dat reanimatie niet zinvol is? Ja, want kijk, als je natuurlijk iemand voor je hebt liggen die bijvoorbeeld al 20 minuten lang buiten bewustzijn is,
en al die tijd geen ademhaling heeft gehad, dus een circulatiestilstand heeft gehad, ja, dan is de overlevingskans gewoon zo klein dat het vaak geen zin heeft om te starten met een reanimatie. En dan moet je natuurlijk afvragen of die persoon niet al overleden is. Maar dat is iets wat echt alleen professionals kunnen vaststellen. En we hadden het net al over hoe je dan reanimeert. Maar zijn er ook situaties bij reanimatie dat je anders moet handelen? Ja, zeker. Want kijk, we hebben het nu net gehad over de standaard reanimatie. Hè? Dus dat je 30 borstcompressies geeft en dan 2 beademingen. Maar in een situatie waarin iemand bijvoorbeeld verdronken is, dan start je met beademingen. Dan ga je 5 beademingen geven. En dan pas ga je de ademhaling controleren. En als die dan afwezig is, dan ga je wel weer gewoon je normale protocol volgen. Maar dat komt omdat, je kan je goed voorstellen dat bij iemand die verdronken is, de longen helemaal vol zitten met water. Ja. En dat het probleem dan een zuurstoftekort is. Dus je wil dat zuurstoftekort eigenlijk opheffen door die beademingen te geven. En ook bij kinderen is een reanimatie anders. Ook bij kinderen is het probleem vaak een zuurstoftekort. En dan start je ook met de beademingen. En je kan je natuurlijk ook voorstellen dat je bij kinderen minder diep compressies gaat geven. En vaak ook minder vaak. En bij baby's? Ja, bij baby's is de beademing sowieso anders. Die hebben een veel kleiner hoofdje. Dus dan ga je geen mond-op-mond beademing geven. Maar dan pak je eigenlijk ook de neus mee als je ze beademt. En dan start je ook met beademingen. En dan ga je daarna 15 compressies geven. En dan weer 2 beademingen. En dan normaal gesproken geef je compressies eigenlijk met 2 handen. Hè, waarvan je dan de hiel van je hand gebruikt. Maar bij baby's doe je dat maar met 2 vingers. Ja. Dus zodoende. En kan je dingen ook te hard doen? Dat je bijvoorbeeld of te hard drukt of te hard ademt in iemands mond? Nou, te hard drukken kan eigenlijk niet echt. Op een gegeven moment voel je wel wanneer je diep genoeg zit. En het is vrij zwaar. Dus ja, het is ook niet handig om zeg maar al je kracht te zetten als jij aan het reanimeren bent. Maar wat het beademen betreft, dat kan je vaak wel echt verkeerd doen. Want als je echt te hard blaast, dan kan het zo zijn dat er lucht naar de maag toe gaat. En dan gaat de maag eigenlijk vanuit een reflex samentrekken, waardoor de maaginhoud omhoog komt en iemand kan gaan overgeven. Dat is op zich geen ramp, want je moet iemand dan gewoon op zijn zij draaien en ervoor zorgen dat het braaksel uit de mond komt. Maar je wil zo'n situatie natuurlijk wel voorkomen, omdat het niet verstandig is om daarna weer verder te beademen. Ja, en stel je voor, mensen zijn nu heel geïnteresseerd geraakt in van oké, dit is super vet, dit wil ik eigenlijk ook wel kunnen, omdat het gewoon mooi is, je kan levens redden. Ja. Zijn er bepaalde eisen waar je aan moet voldoen om te mogen reanimeren? Nee, eigenlijk mag iedereen reanimeren. En vanuit onderzoek is ook gebleken dat zeg maar, kinderen vanaf 9 jaar, dat je ze het bewustzijn kan aanleren van dit is een reanimatie en dit is wat je zou moeten doen. En dat je vanaf 12 jaar echt lichamelijk in staat bent om goed te kunnen reanimeren. En dat is ook de reden dat wij gewoon beginnen met al middelbare scholieren te leren reanimeren. Omdat ze het heel goed kunnen. En het is gewoon belangrijk dat zoveel mogelijk mensen kunnen reanimeren. En wordt het al op veel scholen gedaan? Dat wisselt heel erg per regio. Kijk, ik weet dat ze het bijvoorbeeld in Limburg en in Zuid-Holland op zich al wel meer hebben. Maar als ik kijk naar Noord-Holland, want ik ben dan van Taskforce QRS Amsterdam. Ja. In Amsterdam zijn er nog vrij weinig scholen waarop reanimatieonderwijs wordt gegeven. En ook dat kan zeker verbeterd worden. Ja, want doet de overheid daar wel iets aan of niet? Nou, helaas niet. Het zit zeg maar niet vast in het onderwijspakket. Maar de Rode Kruis heeft een tijd geleden, ik weet niet of je dat voorbij hebt zien komen in het nieuws, zijn ze een petitie gestart om EHBO-onderwijs en ook met name reanimatie in het lespakket op te nemen. En volgens mij zijn er inmiddels al meer dan 50.000 handtekeningen voor verzameld. Dus ze gaan het, als het goed is, in de Tweede Kamer bespreken. Dus dat is heel mooi. Ik hoop dat gaat zorgen voor verbetering. En dan heb ik een laatste vraag. Waarom moeten mensen leren reanimeren? Omdat je de overlevingskans van iemand ontzettend kan verhogen. Wauw, kort en krachtig. Leuk. Ik wil je ontzettend bedanken. Ik vond het echt onwijs gaaf. En zeker om de cursus te doen. Ik zou zeker iedereen aanraden om die cursus te doen. Omdat toch, het is een levenservaring. En je denkt toch, hoe vet is het als je gewoon überhaupt al weet van ik weet wat ik moet doen in zo'n situatie. Precies. Nou, dankjewel. Hartstikke bedankt. Dit was Kyra Kay op ZTACK Serious.